We gaan terug in de tijd aan de hand van oude beelden in Als de Dag van Toen. De mooiste fragmenten uit onze hele regio. Van de jaren 20 tot de jaren 80. Vandaag, 1943. We gaan vandaag terug naar 1943. Het is oorlog en ook onze provincie is bezet. Joodse Utrechters worden vervolgd en velen worden naar concentratiekampen overgebracht, waar de meesten het niet zullen overleven. Het verzet groeit ondergronds. In het Bioscoopjournaal zien we dat ook de filmbeelden gedomineerd worden door de Duitse bezetter. De koninklijke familie is naar Canada gevlucht, waar prinses Margriet wordt geboren. Luisteren naar de radio-uitzendingen van de geallieerden is streng verboden. Wie nog stiekem een radio heeft verstopt, luistert naar koningin Wilhelmina. Of zou zomaar dit nummer van Duke Ellington kunnen horen. In Utrecht bevindt zich het hoofdkwartier van de NSB. Leider Anton Mussert wordt 49 en deelt in de stad Schouwburg onderscheidingen uit. De Schouwburg wordt regelmatig gebruikt voor NSB-bijeenkomsten. Mussert was overigens met een bijzondere vrouw getrouwd, zijn tante, die ook nog eens 18 jaar ouder was. Ter gelegenheid van de 49ste verjaardag van de leider der Nationaal-Socialistische Beweging der Nederlanden, Mussert, werd een bijeenkomst gehouden in de Utrechtse Schouwburg, waar vele genodigden uit het gehele land aanwezig waren. Vervolgens vertrok de leider naar het Paushuis, waar deputaties opgesteld stonden die namens hun organisaties gelukwensen aanboden. Herdenkingsbijeenkomst in de stad Schouwburg. De leider spreekt. Mussert noemt deze bijeenkomst de herdenking van de Mars door Utrecht, gehouden op 7 januari 1933. Hij zeide verder, de 32 weermannen die toen marcheerden, beseften dat het van hun houding zou afhangen of het Nederlandse volk een nieuwe toekomst tegemoet zou gaan. En in sommige opzichten gaat het dagelijks leven gewoon door. In Soest worden Shetlandponies gekeurd. En wie het niet zo van paarden houdt, kan meedoen aan een kanotocht op de Oude Gracht in Utrecht. Te Soest werd voor de eerste maal een premiekeuring voor Shetlandponies gehouden. De kanovereniging Het Oude Sticht viert haar eerste lustrum met een versierde kanotocht door de mooie grachten van Utrecht. Over activiteiten op het water gesproken. In Nieuwe Sluis wordt een opleidingsinstituut van de Duitse marine geopend. Wel een beetje merkwaardig, want Nieuwe Sluis ligt nou niet bepaald aan zee.
Door de admiraal in Nederland wordt een weerbetreuingsschule voor de Duitse kriegsmarine geopend. Op een der mooiste plekjes in Nederland komen regelmatig marinesoldaten bijeen om in mooie, lichte leslokalen en woonvertrekken cursussen te volgen voor de nodige ontwikkeling van de troepen in hun vrije tijd. Een feestelijke bijeenkomst ter gelegenheid van de opening. Het verzet wordt steeds sterker, ook in onze regio. In september schiet de 22-jarige verzetsheldin Truus van Lier de Utrechtse politiechef Kellen dood. Hij is bezig razzia's voor te bereiden. De commissaris wordt met fascistisch ceremonieel begraven. Truus van Lier wordt helaas opgepakt en in het concentratiekamp Sachsenhausen omgebracht. Op plechtige wijze werd te Utrecht afscheid genomen van politiepresident Kellen. De uitvaart vond plaats vanuit de hal van het stadhuis. Achter de bar volgden de leider, SS-Obergruppenführer Rauter en vele hoge functionarissen van de beweging. Brengt een laatste groet aan de man die zoveel voor de Nederlandse politie heeft gedaan. Filmrollen zijn natuurlijk ook erg schaars. Wie als burger nog film heeft, bewaart die voor zeer bijzondere gelegenheden. Een trotse vader filmt hoe moeder en kindje de kraamkliniek verlaten. Ze worden naar huis gebracht door een taxi die op hout is gestookt. Een andere amateurfilmer richt zijn camera op Duitse soldaten in de Amersfoortse straten. How to spank you, crybaby, for even having such fears. But let me thank you, my baby, for feeling I'm worth all your tears. I don't mean maybe when I say I'll always be true. So don't cry, cry, baby, 'cause I love nobody but you. Veemarktterrein in Utrecht is een paardensportfestijn georganiseerd. Het publiek komt in grote getalen kijken naar de draverijen met rijtuigjes, de ponies en het springconcours. Het jaarlijkse paardensportfestijn te Utrecht trok wederom grote belangstelling. En er werd goede sport te zien gegeven. Veel Nederlanders moeten gedwongen aan het werk in Duitsland. Op het station in Amersfoort arriveren groepen mannen van de Nederlandse arbeidsdienst met hun spullen, na een half jaar in het oosten te hebben gewerkt. Ook in Amersfoort een beëdigingsceremonie voor Nederlandse vrijwilligers van de Waffen-SS. Pioniers van de Nederlandse arbeidsdienst keren na volbrachte diensttijd uit het oosten terug. Ze hebben daar goed werk gedaan. Wegen aangelegd en de bodem verbeterd. Zoals bijvoorbeeld de ontwatering van uitgestrekte stukken weidegrond.
Te Amersfoort worden zij begroet door de commandant van de Nederlandse arbeidsdienst, De Bok, en generaal arbeidsführer Beetman. Wederom is een bataljon Nederlandse vrijwilligers der Waffen-SS beëdigd, waarbij SS Obergruppenführer Rauter door zijn tegenwoordigheid aan de plechtigheid luister bijzet. De eedsaflegging. Hierna spreekt SS Obergruppenführer Rauter tot de manschappen. Wij zullen strijden voor een Germaanse eenheid tot de eindzege is bevochten. Wij zijn niets, ons volk is alles. En wij kunnen ons verlaten op den Führer. En we eindigen het zwarte jaar 1943 met sport, om u toch nog met een beetje vrolijk gevoel achter te laten. In de omgeving van Oud-Leusden wordt het NK veldlopen gehouden. Winnaar Wim Slijkhuis wordt geroemd om zijn ongeëvenaarde loopstijl. Tot het volgende jaar. In de omgeving van Oud-Leusden werden de nationale veldloopkampioenschappen gehouden. Er waren niet minder dan 400 lopers, het grootste aantal dat ooit aan deze kampioenschappen heeft deelgenomen. De 5 kilometerloop voor senioren werd gewonnen door Slijkhuis van de Vereniging Holland.